Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Ja, Barasa, jou de Baka Cultuur TV, speciaal voor jou met een programma. Waar een wil is er een weg. En je weet het, waar een wil is er een weg. Ja, wat wil je hebben in het leven? Natuurlijk, we moeten brood op de plank hebben. Maar je moet ook ergens werken waar je ook naar je zin hebt. En hier hebben we weer iemand bij ons. Die gaat zich even voorstellen wie ze is. En dag mevrouw, wat is je naam? Hi, ik ben Ashley, ik ben 30 jaar en ik woon in Ridderkerk. En mijn beroep is postmortale verzorger. Oké, een beroep die veel mensen waarschijnlijk niet kennen. Veel mensen kennen het niet. Wat houdt het in? Het is eigenlijk de overledenzorg. Dus ik zorg ervoor dat de overledene er weer netjes uitziet. Dat doe ik in verschillende ziekenhuizen. Wij doen eigenlijk de noodzakelijke zorg. Dus wij zorgen ervoor dat diegene er weer netjes uitziet. Schoon en lekvrij weer in de koeling terechtkomt. Dus jouw taak is echt puur werken met mensen die zijn overleden. Ja, zeker. En ook een stukje mortuariumbeheer. Dus ervoor zorgen dat het mortuarium er gewoon weer netjes uitziet. De afgiftes, dus als iemand de overledene komt ophalen, een andere uitvaartonderneming. Die komt dan de overledene ophalen. Dat soort dingen doe ik eigenlijk ook. Ja. Mooi, het is een dankbaar beroep. Je moet er zijn, want er moeten mensen zijn zoals jou. Want veel mensen zijn wel bang, om het even zo te zeggen, voor dode mensen. Je bent nog jong. Had je nooit angst hiervoor? Of zeg je, nou, ik vind het altijd een leuk werk? Ja, zeker. Ik was er eigenlijk nooit echt bang voor. Het begon eigenlijk bij mijn opa en oma. Ik heb ze opgebaard toen ze kwamen te overlijden. Daarmee geholpen dan. En toen dacht ik van, dat is echt wel heel erg mooi werk wat ik wil doen. Om iemand zijn waardigheid weer eigenlijk terug te geven. En toen had ik zoiets van, is daar iets, kan ik daar iets mee? Toen ben ik bij een crematorium gaan werken. En daar deed ik dan zowel de uitvaarten, dat deed ik dan bijvoorbeeld achter de DJ-boot noemen we dat dan. Deden dan de muziek regelen en de diavoorstellingen en zo. We deden ook een stukje horeca, deden we dan ook. Maar ook een stukje cremeren natuurlijk. En dat vond ik zo mooi, maar er miste iets. Dus ik had zoiets van, ik wil eigenlijk ook de verzorging gaan doen. Helaas hadden ze daar geen plek voor mij om daar ook de verzorging te gaan doen. En toen zodoende kwam ik eigenlijk hier terecht. Ik ben geboren in Suriname ook. En daar is het altijd vaak dat als iemand is overleden is, als iemand is dood, dan worden mensen bang. Mensen zijn vaak bang voor de dood. Hè? Mensen zijn bang, als iemand dood is, rennen ze weg. Ik weet niet, als je soms YouTube-filmpjes hebt gezien of TikTok-filmpjes, dan zie je dat, dat er een lijk ergens in een lijk. Iedereen schreeuwt moord en brand als ze een lijk zien. Maar ben jij nooit bang geweest of iets? Nee, eigenlijk niet. Nee, het is eigenlijk net alsof we slapen. Ja, zo zie ik het eigenlijk. Nee, ik zou niet weten waarom ik eigenlijk bang zou moeten zijn voor overledenen. Ik zou eerder bang zijn voor levende mensen. Dan heb je een punt. Maar heb je nooit, in Suriname hebben we het ook, de mensen, de aflegvereniging. Dan vragen we de mensen, heb je nooit iets engs meegemaakt? Dat iemand nog een arm beweegt. Of dat er nog iets is wat je zou moeten schrikken. Ja, het was een van mijn eerste diensten had ik toen. Toen was ik bezig met diegene te keren. Omdat ik de doek eronder moest verschonen. En toen draaide ik weer terug. En toen maakte diegene een zucht. Een zucht?
Een zucht. Daar schrok ik wel even van. En toen dacht ik van, oh nee, rustig aan Ash. Het is gewoon het laatste adem wat er eigenlijk uitkomt. Dus zodoende eigenlijk. Maar dat was eigenlijk, ja, het was even schrikken. Maar het was niet dat ik denk van, oh, ik ga nu wegrennen of zo. Dat zeker niet, nee. Nee, want ik zou spelen mensen zouden wegrennen. Ja, als je hoort, als iemand zegt, maar dat is normaal dan. Ja, dat is zeker normaal, ja. Want in Suriname krijg je van die verhalen, of hier in Nederland natuurlijk ook, hoeft niet alleen in Suriname zo te zijn. Maar je hoort wel eens verhalen dat iemand dan nog zijn ogen opent of zo. Nee, dat heb ik gelukkig nog nooit meegemaakt. Waarschijnlijk ga ik dat ook nooit meemaken. Ik geloof daar niet helemaal in dat dat zo zou kunnen gaan gebeuren. Nee. Oké, maar wat voor opleiding heb jij zelf gedaan? Ik zelf heb Facility Management gestudeerd op het Albeda College, niveau 4. Maar ik wist eigenlijk al gauw dat ik dat niet zou willen doen. Toen heb ik nog geprobeerd om HBO te gaan doen. Maar ik merkte al gauw dat ik eigenlijk gewoon wil gaan werken en gaan kijken van wat ik nou eigenlijk leuk vind om te gaan doen. Dus ik heb heel veel baantjes gehopt. Ik heb bijvoorbeeld bij de Pathé gewerkt, ik heb bij Schiphol gewerkt, ik heb in de casino gewerkt. En toen eigenlijk daarna pas kwam het crematorium. En toen daarna in de tussentijd heb ik ook nog eens op aan het kantoor gewerkt. Als, hoe heet dat ook weer? Client manager. Bij een weet je, de makelaardij was dat toen. Maar dat was echt niks voor mij. Ik moet echt bezig zijn met mijn handen, zeg maar. Dus zodoende kwam ik dus hierop uit. Je moet echt bezig zijn met je armen. Maar nu vind je van, dit is het werk wat ik wil doen. Ja, ik vind het echt heel erg prachtig werk wat ik doe. Om gewoon iemand zijn waardigheid weer terug te geven. Iemand die komt binnen, die ziet er niet zo netjes uit. Dan wanneer je klaar bent met diegene, dan ziet hij degene er gewoon weer voor zorgt. En ook rustig weer eruit. En dat vind ik zo mooi om te zien dat ik soms denk van ja, dit is echt, ik vind het echt heel erg mooi werk. Ja. Heel mooi dat je dat doet. Ik heb een vraag. Ik ga een paar vragen stellen. Moet je mij zeggen, dat mag ik antwoord op geven of daar mag ik geen antwoord op geven. Omdat ik ook weet, aflegverenigers hier in Nederland, in Suriname, ze hebben een geheimplicht. Ze mogen niet alles zeggen. Waarschijnlijk jij ook niet. En dus ik ga gewoon vragen stellen. En jij zegt, oké, daar kan ik geen antwoord op geven. Want ik weet zo, als iemand daar ligt, dan zie je dingen. Je ziet heel veel dingen van een persoon. En dan heb je waarschijnlijk ook een beroepsgeheimplicht of zoiets. Ja, het ligt eraan wat uw vraag is. Kijk, het valt mee. Ja, je ziet, wat zie je? Ja, lijnen en infusen zie je. Je ziet pacemakers die eruit moeten, dat soort dingen. Dat doe jij ook? Ja, dat doe ik ook inderdaad. Ja. Dus en katheters weghalen, dat soort dingen eigenlijk. Ja. Dus iemand heeft hoe heet het, een pacemaker en dan moet je dat opensnijden. Ja, dan moet ik dat eruit halen, ja. Ja. Nou, goed, ieder zijn vak, hè? Zeker, ja. Ik vind het heel mooi wat je doet en dat je hebt gezegd, nou, het programma is ook natuurlijk, waarom wil is er een weg? Dus dat wat je wil hebben, je hebt het gekregen of je hebt gesolliciteerd, zeg maar. Maar je hebt hem nu. En daar kunnen we zien, veel kijkers die nu kijken, die kunnen zeggen, werkelijk, waarom wil is er een weg? Er zullen veel mensen zeggen, het is mooi dat je dit doet. Velen zullen denken, niet mijn ding, met lijken bezig zijn. Maar goed, het is een roeping, denk ik misschien, of... Nou, hoe kijk jij ernaar? Ik denk wel bijna dat het een roeping is, inderdaad. Dus als je je zeg maar gewoon goed voelt en als je echt een soort van, ja, ik wou bijna zeggen gelukkig gevoel krijgt als je ergens mee bezig bent en je ziet het eindresultaat en je wordt er bijna blij van, dan denk ik wel dat je het een roeping kan noemen, ja. Zeker wel. En toen je pas daar bent gaan werken, ik kan me voorstellen, dan moet je wennen. Hè? Je gaat mensen zien liggen, lijken. Was het niet eng de eerste keren of hoe was het? Nee, de eerste keer dat ik een lijk natuurlijk zag, een overledene zag, was bij het crematorium. En daar, ja, ik wist het nog, ik kwam de koeling binnen en ik dacht van, oké, ja, dit is anders. Want je komt binnen en normaal gesproken voel je aanwezigheid. Als je een kamer binnenkomt voel je aanwezigheid en dit was gewoon helemaal stil, zeg maar. Dus dat was heel apart om te zien en om te voelen eigenlijk. Maar nee, zoals ik al zei, het lijkt net alsof mensen slapen. Het is, ja...
Het lijkt alsof ze slapen. Ik kan me ook herinneren, in Suriname heb ik geleerd, als je ergens naar binnen gaat, moet je eerst kloppen op een deur. Of je moet praten met een lijk als je hem wil opdraaien. Want soms werken ze niet mee, heb ik geleerd in Suriname. Hè. Toen ik ben ook daar gegroeid. Maar hoe is het bij jou? Want jij bent in Nederland, dan heb je ook geleerd dat je met ze moet praten. Werken ze mee? Want soms kan het zijn dat iemand niet kan optellen. Ik moet eerlijk zeggen, kijk, van mijn oma heb ik het altijd meegekregen. Van dat je altijd moet praten als je binnenkomt, inderdaad kloppen. Ik bedoel, ik kom ook niet zomaar in uw huis onaangekondigd. Dus ik klop wel altijd netjes. En ik moet zeggen, één keer toen was ik bezig met de verzorging. En ik moest diegene van de ene tafel moest ik hem op de brancard leggen. Of op de brancard op de tafel leggen. En diegene was zo zwaar, maar het was eigenlijk gewoon een klein persoon, zeg maar, was het. En diegene was zo zwaar, dus ik had zoiets van, ja, wat is dit nou? Dus ik zei tegen diegene, nou, hey, het is tijd, weet je wel. Ik help u met de verzorging. Ik hoop dat u dat toelaat. Mag ik wilt u alsjeblieft meewerken? En ik zeg het eerlijk, het heeft wel geholpen. Het was, misschien dat het ook wel tussen mijn oren zat, hè. Maar diegene die ging zo makkelijk opeens op de tafel, dat ik dacht van... Het is zeker voor het onzekere, laat me het zo zeggen. Dat is wat ik doe. Zeker voor het onzekere. Ja. Klopt, want dit heb ik ook geleerd in Suriname. Je moet praten, je moet groeten, die persoon hoort je nog, die werkt dan mee. Ja, weet je, soms kan het heel moeilijk zijn voor de persoon die daar ligt ook, maar misschien hoort hij nog, dat is mij gezegd. Hè. Ik weet niet of het zo is hoor, maar het is mij altijd geleerd, je moet praten. Als je iets voor elkaar wil krijgen, moet je praten en dan kan iemand meewerken. Ja, dan. Goed, maar het is een beroep hè, wat jij dus leuk vindt. Stel mensen kijken en ze zouden dit ook willen doen. Hè. Wat zouden ze moeten doen? Gewoon solliciteren of wat moet iemand doen? Ja, echt gewoon solliciteren, dat deed ik ook. Gewoon solliciteren. Gewoon als jij denkt van, nou, dit is wel echt iets voor mij. Dan zou ik zeker gaan kijken van in wat voor tak dan van de van de uitvaart dan. Want ja, je hebt natuurlijk zoveel verschillende dingen. Je kan in het crematorium, maar je kan ook bijvoorbeeld op begraafplaats werken. Dus ik zou eerst kijken van waar je roeping dan ligt, als het ware. En dan zou ik gewoon serieus gaan solliciteren, ja. Oké, want veel mensen zeggen, sommige mensen zeggen dat, hè. Het spookt in ziekenhuizen. Het spookt, het spookt, het spookt. Heb jij ooit, dat is een vraag die vele mensen willen weten. Heb je ooit iets meegemaakt in je leven dat je denkt, er is meer tussen hemel en aarde? Nou, kijk. Één keer was er iemand die kwam, een uitvaartondernemer die kwam iemand ophalen. En toen sprong er een deurtje open toen hij langs de koeling liep. We keken elkaar aan. En toen kwam je er tegenaan. Toen zei hij van nee, daar kwamen we niet tegenaan. Toen zei ik, oké, zullen we gewoon doen alsof je er tegenaan kwam en zullen we dit gewoon zo laten. Kijk, je kan het natuurlijk, dit is gewoon een open iets. Het kan dan beide dingen zijn. Misschien was het deurtje niet goed dicht. Of misschien kwam hij er wel per ongeluk tegenaan en had hij het niet door. Of misschien spookt het wel. Ik bedoel, ja, wie weet. Maar voor de rest eigenlijk geen rare dingen meegemaakt. Nee, nee. En je bent bevoegd je werk om veel te kunnen doen. Dus iemand ligt daar, een leek ligt daar, iemand is overleden. En ik weet het niet, ik ben een leek hier en jij moet me helpen. Als je zegt dat mag ik niet vertellen, zeg je het ook niet. Stoppen jullie proppen in de mensen hun neuzen? Of, is een leek dan stijf? Kan een arm stijf worden? Moet je dan een arm breken? Nee, mensen zeggen die dingen, dus ik vraag het. Nee, we gaan geen armen breken. Nee, zeker niet. We blijven heel respectvol en natuurlijk heel voorzichtig met het lichaam. Nee, we hoeven geen armen te breken. Kijk, natuurlijk, als iemand wat langer heeft gelegen, dan wordt diegene wel stijf. Maar dan is het eigenlijk net als gewoon de armen bewegen en dan komt er weer beweging in, zeg maar. Dan wordt het ook weer wat zachter. Dus nee, we gaan geen armen breken, nee. En dan denk ik, als je moet snijden in een lichaam, wat gebeurt er? Als je snijdt, komt er nog bloed of bloedt het niet meer? Hoe werkt zoiets? Ja, er komt wel... Als je mag vertellen hoor, ik weet niet of het geheim is of niet. Jij moet het zeggen. Ja, er komt wel wat bloed uit. Maar niet dat je denkt van, oh, er komt een hele zee aan bloed uit of wat dan ook. Kijk, het hart pompt niet meer. Dus er zal ook niet zo heel veel circulatie meer. Er is ook niet zo heel veel circulatie meer in het lichaam. Dus het zal niet zijn dat het een hele fonteintje of wat dan ook eruit komt. Er zal wel wat bloed uitkomen. Want ja, dat is natuurlijk gewoon een menselijk lichaam. En het bloed is natuurlijk niet gelijk in één keer allemaal droog, zeg maar. Nee.
Nou, mensen, je zit er thuis. Je zit waarschijnlijk ook op het puntje van die stoel daar om te vragen die u heeft. Nou, stel ze maar in de comments. En dan natuurlijk gaan we ernaar kijken. En wie weet kunnen we nog een keer hierop reageren. Dus heb je nog vragen? Misschien heb ik het niet alles gesteld wat u thuis zou willen weten. Nou, we hebben een deskundige hier zitten die heel veel weet. Dus stel je vragen. En heb jij ook iets wat je zou willen vertellen aan de kijkers van Kulturo TV? Heb jij ook een speciaal beroep? Waarom willen ze er een weg? Nou, bel naar Kulturo TV. En ja, dan kunnen we kijken wat we ermee doen. Goed, er is zoveel om te vragen. Is er iets wat ik niet gevraagd heb? En je zou zeggen, nou, dat zou ik wel met de kijkers willen delen. Omdat het zo'n mooi beroep is. Kijk, we leven allemaal nog één keer. Ben jij anders gaan leven nadat je hebt gezien... Dat hoor ik ook, hè. Mensen kijken anders tegen het leven als ze met lijken werken. Dus dat het op een dag eindigt. Kijk, ben je anders gaan leven? Of zeg je, ik leef gewoon normaal? Want sommige mensen zeggen, ik ben anders gaan leven, want ik heb respect voor de dood, ik weet wat het is. Nee, ik ben eigenlijk niet anders gaan leven. Kijk, er is leven, er is dood. Ik ben eigenlijk eerder nieuwsgierig geworden van waar is diegene nu? Hoort deze persoon mij? Voelt deze persoon nog iets? Wat is er na de dood? Of is er echt helemaal niks na de dood? Dat is eigenlijk het enige wat er een beetje door mijn hoofd heen gaat op dit moment. Maar voor de rest, nee, ik ben niet anders gaan leven of zo. Nee. Je bent niet anders gaan leven, dus oké, dat is wel goed. Dat je neemt je werk niet mee naar huis, thuis ben je weer jezelf. Ja, zeker. Ik kan werk en privé heel goed gescheiden houden. Dus zodra ik thuis ben, dan is het ook echt gewoon... Dat is wel belangrijk, want ik neem aan, als je iets ziet daar op je werk, hè, iemand is, je gaat naar het ziekenhuis, je weet waarschijnlijk waaraan de persoon is overleden. Misschien weet je ook hoe de persoon heeft moeten lijden misschien. Dus ja, het kan ook een shock voor jou teweeg brengen misschien van, oh. Nou, het is voor mij vooral het knopje om. Dat eigenlijk. En zo min mogelijk te weten te komen over deze persoon eigenlijk. Sommige mensen die willen weten van waar ze aan zijn overleden. Of het ziekenhuis die vertelt wat meer erover dan dat ik eigenlijk zou willen. Ja. En meestal stop ik dat dan ook. Want ik wil geen band of iets moeten creëren en dan denken van oh jeetje wat erg, hoe zal het zijn laatste minuten, uren of wat dan ook zijn. Dus dat is eigenlijk, nee, daar probeer ik me zo veel mogelijk van te distancieren. Ja. Nederland is nu een land met oversterfte. Heb je het drukker gekregen? Nee, eigenlijk niet. Nu moet ik zeggen, ik werk er nog niet zo heel erg lang. Ik werk er nu 4 maanden. Dus ik zie niet echt verschil. Ja, ik zie verschil met de winter en wanneer het wat lekkerder is. Ook bij het crematorium was dat zo. Wanneer het winter is, tegen de winter aan, dan heb je gewoon wat meer dat mensen komen te overlijden. En met het lekkere weer dan eigenlijk niet zo denderend. Nee, tenzij het een hittegolf is geweest, dan heb je wel weer dat het dan wat sneller gaat. Jazeker. Oké, duidelijk. Heel mooi dat je ons antwoord geeft. Nog een laatste vraag, denk ik. Dan zie je meer ouderen echt? Dat het mensen die al op leeftijd zijn? Of zie je ook jonge mensen? Ik zie eigenlijk wat meer oudere mensen. Sommige mensen zeggen gelukkig, andere mensen zeggen het is zielig. Kijk, natuurlijk, zal dat in het midden laten. Het is natuurlijk wat heftiger om jonge mensen of kinderen te zien dan ouderen. Want dan gaat het bij mij in mijn hoofd, heb ik dan zoiets van, ja, die heeft misschien al een hele leven eigenlijk al gehad. En met jongeren is het dan weer zo van, oh, ze had dit kunnen doen of hij had dat kunnen doen. Of van, oh, dat is mijn leeftijd. Oh, jeetje, wat heftig. Maar eigenlijk vooral oudere mensen, ja. Wauw. Maar nog één vraag. Want terwijl je praat komen er aantal vragen weer in mijn hoofd. Je hebt ergens gewerkt met lijken, zeg maar, crematorium. Maar daar snij je niet in lijken. Nu moet je dat misschien wel doen, denk ik, om een pacemaker eruit te trekken of iets. Hoe was het voor jou de eerste keer nu? Want je hebt een mes in je handen. Je gaat snijden in vlees. Het was het was wel heel apart. Dat is het eigenlijk. Ja, het was heel apart. Het was eigenlijk ook echt knopje om. En het was gewoon doen. Maar het was heel apart om dat te doen. Ja, zeker wel. Ja. En nou doe je het gewoon. Boep. Ja, nu doe ik gewoon alsof het de normaalste zaak van de wereld is. Nou, gewoon mooi. Ik ben blij dat je ons te woord staat, want we zijn op zoek naar mensen die een verhaal hebben en wat ze doen. En waarom willen ze, is er een weg. En trots op jou dat je dit ook doet.
Je bent een voorbeeld voor velen, laat me het zo zeggen. We zijn trots op jou dat je dit doet. En dat je vooral voor de Kamer ook bent gekomen van Culturo TV om dit te zeggen. En natuurlijk geven we jou het laatste woord, om te vertellen aan mensen van, joh, waarom willen ze er weg? Als je voor iets wil gaan, ga ervoor. Je mag het zeggen. Ja, als jij zoiets hebt van ik wil ergens voor gaan of ik weet nog niet zo goed van wat ik leuk vind om te doen. Ga daar echt naar op zoek. Ga kijken van wat vind je echt leuk om te doen. In plaats van dat je naar een 9 tot 5 baantje gaat waar je eigenlijk helemaal geen trek in hebt. Ga iets zoeken wat je echt leuk vindt om te doen en ga ervoor. Want waar je wil is de weg. Ja. Heel mooi gesproken. Wij danken je zeer. We danken jou. Echt fantastisch. Mensen, u heeft het gehoord. Waarom weer is er een weg? Laat je niet tegenhouden als je wat wil bereiken in het leven. Wij allemaal kunnen het. Soms is het moeilijk. Soms is het echt moeilijk. Maar geloof me, we zijn er om elkaar te helpen. Dit is een programma om elkaar te helpen. Steun elkaar. En als je het even niet weet, bel naar Culturo TV. We kunnen je helpen. En praten helpt. En we kunnen je misschien met jou op zoek gaan. Ja, waarom wil is er een weg, zeggen wij. Bel naar Culturo TV. En dan gaan we kijken wat we kunnen doen voor elkaar. Heb jij ook een mooi beroep of een beroep waar jij zegt, nou, dat wil ik delen met de mensen? En hoe je wil er meer over vertellen? Nou, bel naar Culturo TV. Goed, we bedanken iedereen voor het kijken. En we gaan zeggen weer, nou, tot de volgende keer dan maar weer. Culturo TV, speciaal voor jou. Dag. Masa pemba no sheng Begadoti ano sheng na tambumfu ala. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op
www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.